Minister Stef Blok van Economische Zaken zei oudoende september bij zijn visite aan Ten Naert dat hij de vergunning van Barrings net weigeren kan. Cruciaal, ook voor mij, is dat er geen schade aangericht wordt aan de Waddenzee. Als de onderzoeken aangeven dat die schade niet aangericht wordt, heb ik ook niet het recht om die vergunning af te wijzen. Mag gewoon niet van de wet. Maar de Tweede Kamer wie het daar net mee eens en had twee onafhankelijke onderzoeken van litten. Het eerste onderzoek was dientroch de Waardacademie. En die concludeerde dat minister Schouten van Landbouw en Natuur geen toestemming janken voor de gaswinning, omdat net vastjit dat die geen skeer veroorzaakt. Het tweede onderzoek is dientroch de Rijksuniversiteit van Grains. En de belangrijkste uitkomst daarvan is dat wanneer de ene minister geen vergunning janken, de andere minister ook weigeren moet. En dat is nevens de Waardvereniging goed nijs van de Waardzee. Al horen ze nog wel een slag om mijn erem. Wat we weten is dat deze onderzoeken gedaan zijn in opdracht van de Tweede Kamer. De Tweede Kamer heeft nu alle informatie. De vergunning had niet gegeven moeten worden. De tweede minister mag dan ook geen vergunning geven. En wij verwachten dat de Tweede Kamer nu eigenlijk gewoon doorpakt en zegt: dan moet die vergunning dus ook niet gegeven worden. Nu niet en nooit niet. GroenLinks Tweede Kamerlid Laura Bromet is tieren op tuin over het rapport van de Rijksuniversiteit van Grains. Het is opnieuw een bevestiging dat gasboren in de Waddenzee juridisch onhoudbaar is en niet kan. Dus daar zijn we natuurlijk hartstikke blij mee, want dat hebben we al doorbeweerd. En we denken dat dat aanleiding kan zijn om de vergunningen die aangevraagd zijn, om niet te weigeren. De uitkomst van het nieuwe onderzoek is een behoorlijke tik op de vingers van minister Blok. Ik denk dat het wel een bewijs is dat minister Blok niet de hele waarheid heeft gezegd. Kijk, minister Blok is een minister die zich altijd laat leiden door feitelijke rapporten. En hij heeft altijd gezegd, op basis van de Mijnbouwwet mag ik dit vergunnen. Hij heeft nooit gekeken naar de Natuurbeschermingswet. En wat zie je nu? Als de Tweede Kamer vraagt om goede juridische analyses, dat minister Blok eigenlijk door die Tweede Kamerwetenschappers, noem ik ze maar, toch best op de vingers is getikt, ja.